Leek mij een goed plan om te voeren. Oké, nog eens. Ja. Zoals jullie hebben gemerkt ben ik af en toe aan het vloggen. Maar ja, het gaat natuurlijk nog... wacht even, wat ook weer? Het ging nog niet zo. Ja. Zitten we nog horen? Ja. Moest wel even kijken of het nog erop staat. Ja, het leek mij een goed idee om te gaan vloggen. Om dan ook contacten te hebben en ontmoetingen met jongeren. Maar het gaat natuurlijk nog niet allemaal precies zoals het hoort. Nu heb ik wel geen kaval dan. Moet ik opnieuw? Nee. Maar goed, hoe dan ook. Ik heb een afspraak met de Limburgse Emma Keuven, een videomaakster. Een echte pro wat het maken van vlogs en dergelijke betreft. Dus die ga ik nu ontmoeten. Hallo. Hoeveel mensen volgen jouw kanaal? Op dit moment 73.000, maar het kan in één keer minder zijn of in één keer meer. Ja, u bent natuurlijk de gouverneur, dus u heeft wel eens contact met de koning. Staat de koning ook in uw contacten? Daar mag ik niks over zeggen, dus dat houden we keurig geheim voor iedereen. Top secret. Top secret, ja. Hoe kies je nou je onderwerp die je gebruikt in de video? Als ik iets zie op straat, dan heb ik zoiets van, ja, dat is echt super vet. Daar kan ik gewoon een video van maken en dan ga ik het uitwerken. Maar ja, soms denk ik, wat moet ik nou opnemen? En dan ga ik ook vooral heel veel bij andere YouTubers kijken. En als ik dan iets zie bij hun, dan ga ik het toch een beetje anders proberen te brengen en uitwerken. En dan heb ik weer een nieuw video-idee. In uw Pinkpop vlog had u het over Justin Bieber. Ja. Justin Bieber. Aha. Ik wist niet dat hij optrooide. Dat is toch de eerste dat hij heeft hij opgenomen? Oh jawel. Luistert u ook naar Justin Bieber? Ik moet zeggen dat diezelfde Pinkpop heb ik hem dus live gezien. Ik heb ook 3 nummers gekeken. Maar ik moet heel eerlijk zijn dat na die 3 dacht ik ga weg, want ik vind hem op de plaat op de CD vind ik hem beter. Wat is je droom? Wat wil je later doen? Nou, ik wil gewoon eigenlijk altijd mensen entertainen en dat kan in alles zijn. Later kan dat in één keer zijn dat ik iets anders wil gaan doen, maar ik wil heel graag mensen blij maken met wat ik zeg of met wat ik doe. Dus geen brandweerman of piloot Nee. of voetballer. Wat is uw favoriete eten? Misschien ouderwets, maar mij kun je gewoon wakker maken voor een heerlijke bak nasi. Wat? Nasi, dat is Chinees. Heel simpel te maken. Ja, heel grappig omdat u natuurlijk heel erg van Limburg bent en dan uw favoriete eten is Chinees. Ik moet veel uiteten, dus ik eet ook al veel asperges of streekproducten, zoervlees in Maastricht of huidvlees. Ik eet overigens trouwens alles. Ik ben omnivoor noemen we dat wel. Dus maak je niet uit. Wie volg je zelf eigenlijk al? Ja, ik heb 2 favoriete YouTubers. Dat is Stuk TV. En mijn tweede favoriete YouTuber is Die komt ook aan Limburg. Ja, wat is uw chille outfit? Als u gewoon zoiets heeft van, vandaag even niet dat pak. Ja, je gaat het pak inderdaad aan. Ja. En dan wordt het toch een jeansbroek of iets wat erop lijkt. Wel lekker ruim zitten. En dan een wat t-shirt wat ook een beetje oversized is. Heb je eventueel tips voor mij? Nou ja, ik heb een tip voor u. Oh. Ja, ik zal even een verhaaltje vertellen. Want ik heb laatst mocht ik heel leuk meedoen aan een activiteitenboek en aan een agenda. Dit is hem. En dat staat ook op Just Young. En mijn tip is dat u dat gaat lezen. Misschien weet u dan een beetje meer wat jongeren leuk vinden. Want hier staan heel veel tips in. Ga ik zeker doen, want ik ben op zoek naar wat jongeren willen. Maar ik heb nog een bonusvraag voor u. Wat wilt u liever? Glitterpoepen of confetti boeren? Ja, ik zou dan zeggen confetti boeren. Ja, ik snap wat je bedoelt. Maar glitterpoepen lijkt me wel makkelijker. Als je begrijpt wat ik bedoel. Als je het eenmaal in je systeem hebt, wil je het er ook uit hebben. Ik kan op commando boeren, dus dat is altijd heel leuk. Iedere keer. Dat kan ik niet. Wat? Nee. Hadden we zitten. Oké, wacht. Ja, komt ie. Oké. Ja, maar ik kan het echt op commando doen. Ja, dat kan ik dus niet. Nee, dus dat is een van mijn zwakke kanten. Ik kan niet boeren. Jammer. Nou, een goede kant van u is dat u gouverneur bent. Je kunt zonder te boeren ook een gouverneur. Ja, hey. Ja. Nou, ik vond het leuk om met Emma Keuven, de Limburgse videomaakster en vlogster, om daar deze vlog te maken.
heb je zelf een toffe hobby of een leuke teamsport of een leuke activiteit deze zomer? Ik zou zeggen, invite me or challenge me. En heb je tips voor mij, voor tips voor Theo, tips voor dit uur? Reageer dan gewoon op de social media.